Ja, erg materiaal, maar we hebben leuke tijden gehad, jongen. Dat is onvergetelijk. Het is jammer dat jij het niet mee hebt gemaakt en dat jullie het eigenlijk nooit zo intens hebben kunnen beleven als ik dat heb beleefd. Zijn naam is onvergetelijk. Ik heb heel veel liedjes met hem opgenomen, maar ja. Weet je wat ik wel vind? Dat hij zo weinig liedjes heeft geschreven. Ik vind Gerard Cox bijvoorbeeld ook veel te weinig heeft geschreven, terwijl hij zo'n groot talent is. Ik krijg weer even een klote, Gerard. Ja, het klinkt een beetje denigrerend, maar ik heb er een paar duizend geschreven. En, maar voor de zangeres op de naam, vooral één voor de zangeres al 300. En dan voor een zekere... Johnny, het gaat niet om kwantiteit, het gaat om kwaliteit. Ja, maar wacht even, er zitten hier beeldjes tussen hoor. Dat vind ik ook, dat vind ik ook. Iedereen zingt Costa del Sol, iedereen zingt Zeemanshart, Zeemanshart over Rotterdam gesproken. Ik ben heel trots op Rotterdam. Maar goed, toch even, we zijn hier voor Jaap Valkop en ik snap helemaal wat je bedoelt. Maar het is wel zo, je hebt hem gewoon goed gekend. En in feite is het wel bijzonder wat je net vertelt, want de tekst van het vijandlied, had wel de kameraden, die heeft Jaap wel geschreven. Man, die twee coupletten die hij geschreven heeft, die zijn geniaal. Wat denk je van een nummerkans? Ga je mee naar het stadion? Naar de club van rood en wit. Neem de plaatsje in de zon. Waar je zo gezellig zit. Kijk eens de tonen. Het belangrijkste moment samen met Joke.